Ik wens, ik droom dat we nooit meer iemand hoeven te verliezen aan de ziekte kanker. Onze familieleden die we helaas aan kanker hebben verloren. Omdat hij er net achter gekomen is dat hij de ziekte van Kaler heeft. Mijn vader is overleden aan kanker en mijn vrouw die heeft overwonnen. Ja, dat maakt me natuurlijk heel blij. Ik schreef dat mijn vader een doorzetter is en dat ik erg trots op hem ben. Hij heeft lymfeklierkanker. Als ik gewoon kijk naar wat hij nu doet en dat hij zo positief erin staat, ja, daar ben ik gewoon heel trots op. De helft van de mannen in Nederland krijgt ooit kanker. En maar liefst de helft daarvan overleeft het niet. Dat zijn de vaders die schitteren van afwezigheid op de bruiloft van hun dochter of zoon. Dat zijn de opa's die nooit zullen stoeien of ravotten met hun kleinkinderen. Ik wil niet langer toekijken hoe kanker ons alles ontneemt wat ons lief is. Nederland staat op tegen kanker. Dinsdag bij AfroTros op NPO 1.